dat het juist bij vrouwen die Nederlands met hun man praten, die wij dus Fries begeleiden bij bevallingen, dat juist de memmen binnen, waarvan we waarom krijgen van het wie zo fijn dat ik Fries geworden jaren. Ginder voor, do bist er bijna, wij binden voor die, dat het heel enthousiasmerend en coachend is en dan op zijn Fries. Ik ben Marije Mink. Ik ben hier verloskundige bij het Bertehuis in Akkeren. We hebben nou binnen. Wij hebben 3 locaties in Akkeren, Bergen en Wiedgaard. Ik ben mem van 2 jongens. Grut voorstander altijd lukt van een thuisbevalling. Dat vind ik leuk. We winnen al jaren, al haast 24 jaar bestaat de praktijk. En het Bertehuis staat voor in het Nederlands het geboortehuis. Wat een prachtig boekje. Fantastisch, het hartje klopt. We hebben hier een dwarfspraktijk met 4 verloskundigen. Waar wij eigenlijk alle dagen en alle uren van de week zorg verlenen. Nou, het grootste tak zijn zwangerschapsbevallingen en het kraambed. Maar ook vrouwen komen bij ons met zwangerschapswens, waar anticonceptievragen, het plaatsen van spiralen, de implanon, het staafje in de bovenarm is dat. En we krijgen nu ook een nieuwe stroomvrouw erbij met zorgvragen wat betreft de menopauze. Dat weet ik altijd vreetje als mensen hier de praktijk inkomen. Eigenlijk als eerste vraag, we stellen u voor Fries Nederlands. En sommige ouders zijn bijvoorbeeld de mem Fries en het Nederlands. En als juist eigenlijk bij een bevalling waarom komt, dat een mem haar gaat uiterin in het Fries, in pine, in vragen, in zorgvragen die ze op dat moment krijgt. En valt er vaak waarom op van memmentaal. Het hoeft net, hè, maar het gebeurt. Het is gewoon de natuur die spreekt. We begeleiden Frieske memmen die in dit gebied wonen. En daar ben we voor in Friesland. En daar mogen we heel trots op zijn dat we Fries daar als hoofdtaal mooi inzetten.